Hey kijkers van Powermaarden, super tof dat jullie kijken naar deze gloednieuwe video. Ik kreeg in de afgelopen livestream een comment van: Martijn, kan je weer een keertje een setup video doen? Jongens en meisjes, wat is al lang geleden? De laatste setup video was in 2015. In het geval met de gamers, ik ben Martijn en leuk dat jullie kijken naar deze setup video. Dit is een tv daar. Hier zo heb ik een toetsenbord. Dit is mijn laptop waar ik alles mee opneem, mee fraps en al die dingen. Dit is mijn telefoon, dat is de... En dan hebben we hier de Logitech 270. Oh ja, we hebben ook nog mijn... Deze is mijn setup. En ja, tot de volgende aflevering. Dan zien jullie verder wel. Ik zie jullie later en tot de volgende aflevering. Later! Oké, jongens en meisjes, de afgelopen 5 jaar zijn we echt enorm flink gegroeid. Qua upgrades, qua dingetjes. Ik heb echt iets van 5 laptoppen versleten. Het heeft echt heel veel gekost, heel veel jaren. We hebben niet meer een microfoontje of een standaard ingebouwd dingetje. We zijn groter en groter gegaan. Duurder en duurder. Sommige dingetjes waarvan ik denk van... Oh ja, dit hebben we ook nog. Hoe het allemaal begon met een klein cameraatje, deze, met low kwaliteit. Toen zagen jullie ook al daarnet bij de vorige video, de webcam. Die staat hier zo, de Logitech C922, ik weet niet hoe die precies heet. Oh my gosh, jongens en meisjes. Dat zijn dingetjes die ik nu vandaag de dag niet meer gebruik. En eigenlijk alles wat in de video staat, was er toen niet. Oh, jongens en meisjes, zijn we toch wat upgrades gegaan. Ik denk dat we eerst maar eens bij deze tv moeten beginnen. Deze tv gebruikte ik om tv te kijken. Die heb ik destijds gekregen van beneden. Met onder meer mijn PlayStation. Ja, hij zei nog een beetje te chillen. Maar voor de rest, ja, hij wordt niet zo heel veel meer gebruikt. Voor de rest hebben we onze laatste aankoop in GoPro gedaan. En ja, dat is voor meer beeldjes in GoPro 11. Dus dat maakt het best wel bijzonder. Ik weet nog niet wat voor content we daarmee gaan maken. En daar hebben we een mooie tas bij met mooie accessoires. Sommige mensen vragen: wat voor telefoon heb je, Martijn? Dit is een Samsung Galaxy. Ik denk echt zo van, what the fuck. Die is helaas ver op. Ik hoop dat ik hem nog een halfjaartje kan gebruiken. Dan heb je hier zo mijn iPad liggen. Die gebruik ik soms om te kijken of de streams wel lekker lopen. Dat de camerabeelden goed opnemen. Of als we op locatie zijn, dat we daar de chat van aflezen. Super handig. Leuk om films te kijken. Jullie vragen jullie vast af, sinds wanneer staat die kast hier zo? Ja, die kast staat er niet zo heel lang. Die gebruik ik eigenlijk om spulletjes op te slaan. In mijn eerste la zien we PlayStation controllers, heel veel kabeltjes, rotzooi. Van mijn microfoon, kabeltjes, Twitch stickers, extra kabeltjes voor de webcam. Want ja, mocht mijn camlink niet werken of mijn camera of mocht een kabeltje kapot gaan. Die kabeltjes gaan heel makkelijk kapot. Dus ik heb eigenlijk wat kabeltjes op voorraad. Dan hebben we de tweede la. Daar liggen voornamelijk de games in. Een tasje. Het springtouw van de vorige livestream. Of nou ja, een livestream van een tijdje terug. Ik weet niet of ik die nog in videoformaat ga uitbrengen. Daar zit ik nog wel een beetje over te twijfelen. Maar wie weet, laat het weten in de comments. Moet ik gaan vloggen? Moet ik iets leuks gaan doen? We hebben de apparatuur ervoor. Momenteel neem ik op met de Canon camera. Die zie je hier zo in het fragmentje die we daarnet al hebben opgenomen. Ja, hij stond daarnet op mijn statief en het is best wel apart. Maar laten we verder gaan met wat we nog meer hebben. Hier zo staat hij dan, mijn beest, de computer. Ja, best wel een chille computer. Helaas hebben we daar ook al heel veel gezeik en gedoe mee gehad. Dan gaan we door naar mijn draadloze Bluetooth koptelefoon. Als ik lekker in mijn bed zit te chillen of ik ben ergens op locatie of vakantie of zo, dan gebruik ik dat soms om audio te luisteren. Voor de rest heeft het niet echt een hele meerwaarde. Oké, jongens en meisjes, hier hebben we onze JBL koptelefoon. Super dik. Maar heel goed geluid, sluit goed af, waardoor ik goed kan concentreren. Niet echt een hele dure koptelefoon. Oké, jongens en meisjes, dan gaan we naar de Apple oortjes. Super chill om te hebben. Ook lekker voor de fiets, heel handig.
Dan hebben we ook Samsung oortjes. Die vind ik zelf persoonlijk wat minder. Passen niet goed in mijn oren, vallen er vaak uit en zo. Dus ja, daarom heb ik later de Apple oortjes gekocht. En die vind ik wel enorm chill. Hier zo hebben we een dingetje voor de accu van mijn camera op te laden. Helaas was mijn accu daarnet leeg. Hier zo hebben we mijn klokje staan. Een powerbankje. Ook altijd handig voor opnames om apparatuur op te laden. Hier zo heb ik mijn brillenkoker. En deze lampen is ook echt een upgrade. Ik dacht eerst altijd dat de belichting niet zo belangrijk was. Ik dacht, waarom zou ik lampen kopen? Maar voor het beeld is het wel een hele goede ervaring. En zoals je ziet, zitten we hier al in het app-programma. We hebben een draadloos toetsenbord en een gewoon toetsenbord. Ja, waar dat draadloos toetsenbord bij hoort, dat weet ik niet. Ik denk dat hij bij de muis zat. Dus ja, in principe hebben we dat erbij gehad. En ja, dan hebben we hier zo'n cameraatje die we vroeger altijd gebruikten. Die gebruik ik niet meer. Deze webcam gebruik ik niet meer. Deze webcam gebruik ik alleen nog maar voor streams. En dat kwam eigenlijk na deze webcam. Hebben we eigenlijk deze C922 streaming webcam gekocht. En eigenlijk gebruiken we nu alleen nog maar de Elgato met mijn hoofdcamera. Maar we hebben de camera Sony nog wat. Deze camera was volgens mij 1000 euro met een mooi statiefje die we soms gebruiken voor opnames. Hier zo een hele mooie grote Samsung monitor. En die is echt huge. Kijk, dit is mijn bureau en zie maar hoe groot dat die is. Het is echt een heel groot scherm, wat echt kapot chill is. Je kan goed op de frames in kijken en op het beeld hoe het eruit ziet. Dus dat is eigenlijk best wel chill. We hebben hier zo de afstandsbediening van de tv. Hier zo hebben we nog een Elgato keylight. Dus we hebben er eigenlijk twee voor twee kanten belichting. Hier zo hebben we mijn rode microfoon. Die gaat ook al een tijdje mee. En die was eigenlijk ook heel vrij snel bij mijn upgrade pakket. Dus ja, hier hebben we ook de microfoonarm. Even een klein verhaaltje. Deze microfoon had ik toen destijds gekocht om een keertje mee te doen met een opname van David. Helaas zijn die opnames nooit gegaan. En daarom had ik eigenlijk een microfoon gekocht, omdat ik een betere microfoon nodig had om een keer mee te doen met een opname van David. Maar in ieder geval, ik ben kapot blij met de Rode NT-USB microfoon. Ga ook al wat jaartjes mee en voor de rest maakt het niet zo heel veel uit. Hier hebben we een SD-kaartje liggen. Ik heb een stuk of 4, 5 SD-kaartjes waar ik alle cameradata op kan slaan. En dat is echt super chill, want dan heb je één opname afgelopen, meerdere apparatuur. En dan kan je soms nog een projectje schuiven of twee projectjes opnemen. Dus dat is eigenlijk wel fijn van meerdere SD-kaartjes. Maar ja, we hebben ook drie accu's voor deze camera waar we nu mee filmen. Deze Canon M50 in miskoop. Ja, het is niet de camera die ik wil. Mijn Sony is daarom ook mijn hoofdcam en dit is eigenlijk de backup cam. Maar voor deze opname vond ik het gewoon makkelijk om deze camera even te pakken. Omdat hier zo een lampje op kan zetten. Nou ja, het ziet er best wel skeer uit. Maar voor de opnames dit keer is dat wel een beter gebied. Dan hebben we hier zo ook nog een terabyte aan opslag. Daar zet ik ook wel eens video's op om te editen. Of om te wisselen naar mijn laptop of naar mijn dingetjes. En dan ja, hebben we hier nog mijn laptop, een Asus laptop. Een Asus laptop, ja, die wordt niet zo heel vaak gebruikt. Nou, hier zo doe ik eigenlijk gewoon een beetje op chill filmpjes kijken. Een beetje editen, op vakantie gebruik ik dat soms om te streamen. Maar voor de rest gebruik ik het eigenlijk niet zo. Want het is niet echt een goede computer voor YouTube. Voor de rest, ik ben tevreden met mijn setup die ik nu heb. Misschien kunnen we later nog wel een ander dingetje erbij doen. Ja, ik zou niet weten wat. Ik ben er momenteel tevreden over. En ja, als ik iets wil hebben of kopen, dan zit dat ook wel in het budget. Nou, in ieder geval jongens en meisjes, mocht je nog tips hebben, advies of wil je nog meer weten van mij. Of heb je leuke video ideetjes die we misschien binnenkort maar weer eens moeten gaan doen. Moeten we gaan reageren op een video? Moeten we een vlog maken? Moeten we een challenge doen? Laat het weten in de comments en misschien doe ik wel het ideetje, net als dit idee van Jesse Strijder! Ja, ja. Jesse Strijder, bedankt voor het video-idee. Video-ideetjes worden altijd gewaardeerd. Dikke shout-out naar jou. Ik zou zeggen, join die Discord om up-to-date te blijven. Chat met mij. En laat leuke berichtjes achter voor nieuwe video's, nieuwe content. En ik zie jullie in de volgende video. Ik hoop dat ik alles heb gehad. Ik val hier bijna over mijn broek heen. En ik zie jullie de volgende keer weer. Tot ziens, later, doei doei. Wij zijn vlinders, ja.
Wij zijn vlinders, ja. Kijk omhoog, wij zijn de vlinders. Staan sterker en geloven. Kijk omhoog, we zijn de vlinders.